Ah, super. Dit is natuurlijk waar we voor doen, hè. Kijk, eerste wedstrijd goed erbij gezeten, tweede wedstrijd goed erbij gezeten. En we wisten dat het erin zat en dan moet het een keertje uitkomen. En gelukkig vandaag. Dit is een thuiswedstrijd voor jou. Geeft dat extra lading? Nou, extra lading. Het is natuurlijk hartstikke fijn om voor je zogenaamde thuispubliek goed te presteren. Er zijn een heleboel jongens en meiden bij ons uit het dorp en kennissen en familie is hierheen gekomen en sponsoren om dit te zien. En dat is prachtig om natuurlijk zo'n dag af te sluiten. Beschrijf je finale eens, want je hebt er wel voor moeten rijden vandaag. Ja, het ging zeker niet vanzelf. Maar nee, ik denk dat we weer wat hebben laten liggen bij de start. En daar moeten we nog steeds op trainen. Ik denk dat het nog wat in de banden, schokbrekers, motormanagement, dat daar nog wat in te vinden is. Nog niet helemaal goed. Dus niet als eerste bij de bocht natuurlijk. En dan moet je eigenlijk naar voren zien te knokken. En ik weet dat hebben we in de manches en dat hebben we eigenlijk altijd wel laten zien dat kan. En dit keer weer. Niet makkelijk. Zeker niet vandaag. Maar wel gelukt. Holtroek. Ja, ook klein, maar wel een hele andere baan. Zin in. Holtroek, heel veel zin in. Twee keer gereden daar, twee keer gewonnen. Dus dat belooft wat. Als we niet kapot gaan, dan zet ik hoog in.